Deze week in Limbourgeois de verhuizing van het gerenommeerde restaurant Sabero naar een huiskamer. Nico en Sonja Boreas, oorspronkelijk uit Limburg, zijn bekende namen in de Nederlandse gastronomie en hadden tot voor kort een 2-sterrenzaak Sabero in Roermond. Ze zijn nu verhuisd naar hun eigen huis in Leende, net over de grens in Brabant, en zijn daar ook een huiskamerrestaurant begonnen. Ja, nu zei ik net huiskamerrestaurant, maar het ziet er gezellig uit, maar het is toch al meer een restaurant, meer dan alleen maar een huiskamer. Nou ja, we zeggen al, het is een huisrestaurant. Hè. Het ligt aan ons huis vast. Ze koken ook vanuit onze keuken. Ja, goed, en het is natuurlijk niet groot. Het is klein en overzichtelijk. We zaten eerst in Hezen en daar hebben we 20 jaar gezeten. En toen zijn we verhuisd naar Roermond. Ja, we hebben 5 jaar in Roermond gezeten. We konden alleen maar verlengen met 5 jaar. Dat vonden we erg lang. We zijn natuurlijk ook al een beetje op leeftijd. En dan hebben we gezegd, nou dat doen we niet. Dan gaan we kijken of we iets anders kunnen bedenken. En in de coronatijd hebben heel veel bij mensen thuis gekookt. En dan deden we alles voorbereiden in het restaurant, namen alles mee en maakten het bij de mensen thuis af in de keuken. En dat doen we eigenlijk hier ook. Dat is een beetje het concept. Jullie waren in de Roermond, denk ik, 4 dagen open? Ja, 4 dagen open. We hebben gekozen voor 3 dagen open te gaan. Donderdag, vrijdag, zaterdagmiddag en de zaterdagavond. Ja. Sowieso voor onszelf, maar ook voor personeel. Dus we hebben eigenlijk 3-daagse werkweek. Ja. Maar we hebben ook geen huur meer en we hebben geen energiekosten meer. Dus ja, het is ook een ander verhaal dan in Roermond. Ja. Misschien tussendoor nog een apart dingetje. We doen ook wat advieswerk en we doen ook nog bij mensen thuis koken. Dat is gewoon heel gezellig, dus we blijven doen. Dus we hebben toch nog naast die 3 dagen toch nog altijd wel invulling. Ja. Ik heb nog 1 iemand bij mij in de bediening, die heb ik meegenomen voor Roermond. En Nico 1 meisje in de keuken. Nou. Dus we doen het met z'n 4. Ja. En op het hoogtepunt in Hezen? Het hadden we 10 man in de bediening en 10 man in de keuken. Ja, dus dan hadden we 20, dus dat is een heel verschil. Je kunt het niet vergelijken. Ja, heel andere zaak. Dan hadden we natuurlijk ook 70 couverts. Ja, en hier is natuurlijk gewoon hartstikke klein. En weten jullie vaste gasten en eventuele nieuwe gasten de weg hier naartoe ook alweer te vinden? Ja, gelukkig wel. Ja, het is zoveel reserveringen. We zelf heel verbaasd waren dat het dan, als dat online allemaal open gaat, dat het allemaal weer vol zit. Ja. Maar heel veel vaste gasten. Ja, natuurlijk mensen wat uit Roermond bij ons kwamen, maar ook heel veel mensen van hier. Ja. En de omgeving Eindhoven. En ook Maastricht. Want stel, ik wil hier binnenkort eens lekker komen proeven. Hoeveel weken, maanden geduld moet ik hebben? Met de lunch is dit jaar niet meer mogelijk. Ja, we zitten pas in april. Ja, daar kan er niks aan doen. En de avond is echt wel tot september helemaal vol, de donderdag, vrijdag, zaterdag. Ja, qua oppervlakte is dit een bescheiden keuken, maar dat is dan ook een bewuste keuze geweest. Ja, dat is een duidelijke bewuste keuze geweest, dat we hier met z'n tweeën, soms met z'n drieën staan. En, super overzichtelijk. En hier doen we de voorbereidingen en nemen alles mee naar onze eigen keuken en daar maken we het af. Ja. Is dat niet ingewikkeld, van hier voorbereiden en dan daar? Of moet je dan s'avonds nog vaak op en neer lopen, sjouwen? Nee. We zijn er gewend in de coronatijd. Hè. Toen moesten we echt met de wagen vol naar de mensen toe. Dus we weten wel wat we moeten pakken. En we hebben alle apparatuur hebben we ook daar staan natuurlijk. Dus dat zijn puur alleen de ingrediënten wat we mee moeten nemen. Kook je in zo'n klein restaurant, noem ik het dan toch maar, ongeveer hetzelfde? Ja, je stijl zal sowieso hetzelfde zijn, maar ga je je menu daarop aanpassen of
maakt dat qua grootte van de zaak niet uit eigenlijk. Nee, dat maakt niet uit. Omdat de couvertaantallen zijn toch wat minder. Ja. We hebben zelfs wat à la carte gerechtjes erbij, dus we doen ook nog à la carte. Ja, dus voor iedereen wat wilt. Maar de stijl blijft hetzelfde en de techniek en alles blijft gewoon allemaal hetzelfde. Wie waren jouw leermeesters waar je het meeste van hebt overgehouden, zou ik maar zeggen? Ja, dat is toch Twan Hermsen geweest. En zeker, daar ben ik begonnen. Toen ik bijna 18 was, 3 jaar gewerkt. En ook nog eens eigen zaak in Bernardenstraat. Dus ja, dat is zo'n grote vakman, zoveel van geleerd. En hij heeft nog steeds dingen die je gebruikt dagelijks van hem. Hoe zou je je eigen keuken willen omschrijven qua stijl? Want ja, tegenwoordig hoor je van alles met invloeden uit Peru en Azië en Scandinavië, noem het maar op. Nou, die invloeden, ik lees er wel en ik heb ook stages gelopen in Noma en bij Geranium. Dus die invloeden die zie je wel en daar ben je wel mee bezig. En je gebruikt dat wel eens, maar je gaat er niet helemaal naartoe. Dus die klassieke basis, dat blijft gewoon. En daar draai je omheen met wat Aziatische invloeden en smaken, dat soort dingen allemaal. Dat het allemaal wat lichter is. De keuken is natuurlijk, het eten is stukken lichter geworden. Mensen willen niet meer zo van tafel. Nee. En ook soms geen 7 gangen meer. Dus de gerechtjes zijn wat kleiner of wat groter, naarmate wat ze willen. Nu, van de week, dat was toch wel heel bijzonder dat een inspecteur van Michelin, dat die op hun eigen app beschreef zijn persoonlijke favoriete restaurant voor hem en zijn zoon. Ja. En die schreef jou helemaal de hemel in. Hè? Moest je even gaan zitten, of niet? Ja, dat was wel een verrassing. Ja. Maar of dat een afscheid is, ik weet het niet. Nee, ik denk dat het de laatste lofzang is van de Michelin. Ik hoop het niet, maar ik ben bang voor wel. Ja. Nou ja, over goed een week, dan komt de nieuwe gids uit. En ja, je hebt al vele jaren 2 sterren. Waarom zouden ze dan nu denken van, dan zit je op een nieuwe plek en nou kookt hij veel minder niveau dan? Nou ja, je hoort toch verhalen dat ze willen dat je minimaal 4 dagen open bent. Maar ik weet niet of dat nog steeds hoe streng dat is. Dat blijft afwachten. Dus.